Een van de problemen is dat sponsor ProSport ermee ophouden is. Daardoor geldt de organisatie jaarlijks €40.000 minder op. Een ander probleem is dat de ponghouder geen begrutting van dit jaar maken had. Je zou zeggen, je moet een bestuur hebben die dit allemaal regelt. Maar ja, dat is ook gewoon, die zit ook gewoon moeilijk. Ja, het bedrijfsleven dat is allemaal wat moeilijker. Die sponsors zijn minder makkelijk te krijgen. Leden van de IFKS willen er alles ontwaan om het scootsysteem terug in te litten. Ze gaan zelfs een begrutting maken die €15.000 meer op smiet als dat er nodig is. Ik denk dat het makkelijk kan. En makkelijk, dat zie ik nou even heel makkelijk. Maar ik bedoel makkelijk dat we al diverse initiatieven genomen hebben. En ik heb er een plantje van maken. Samen met Roos Brundel en met Peter Koe hebben we vorige week een ingestonden stuk maken. Met een begrutting. En die is misschien wat opportunistisch of wat optimistisch. Maar ik zul het wel zitten. Ik heb betiteld als dit met makkelijk kennen. De contributie van het goed 60 skippen zal omheen gaan van €350 naar €650. Ik moeten alle deelnemers lid worden. Maar dat is nog lang niet alles. Wij zitten zeker aan sponsoring te denken. We zitten te denken aan een businessclub. We zitten te denken aan meer meeste lidmaatjes van de IFKS. Uiteindelijk met alle bemanningsleden natuurlijk minimaal lid zijn. Maar we zitten ook te denken aan gemeentes. We hebben natuurlijk 2 miljoen toeristenbelasting in onze eigen gemeente. En we hebben natuurlijk een prachtig evenement voor de toeristen. Waarom zouden we net een beetje yield bij onze gemeentes wel helden? Ten slotte, Helly zei het yield ik bij onze toeristen bij. Dus ik vind er zijn volgens mij bronnen genoeg die we aanboren kennen. En wat ik echt wel een eerlijk en reëel verhaal wezen kan. De leden willen het daarna net meer klaaien, maar vooruitzien. En hoe het voortbestaan van de IFKS had net niet zwaar. Absoluut niet. Ik maak me helemaal niet zwaar om de IFKS en het komt ook helemaal klaar. Dat gaat gewoon terug van Zimmer. Dat gaat gewoon door, daar ben ik van overtuigd.